Jo, wat is dit voor een camera? Wat is dit, joh? Dit, hè? Ja, dit is een heel apart ding. Dit is een beveiligingscamera, net, dat ben ik nog zo gek. Maar dit is een soort in de vorm van een dier of zo. Dit is een waakhond. Geweldig. Welkom in het prachtige Grauw. Eigenlijk het midden van Friesland. Hè? En ik had plak dat van Cezen dat het mooiste Fries gesprutsen wordt. Cezen, hè? Ik ben natuurlijk een woordpiek, dus ik zei in de woord, daar praat het mooiste Fries. Maar als je vinden ze dat ze het beste Fries praat. Het kan misschien komen dat je een tijdje in eiland west had, hè? Dan is het een beetje aansluiten. En dan behoor je de taal vaak beter, hè? Jongen naar Urk. Maar goed, dan zult je er even vrij, jongen, de Grausters zelfs. Misschien is een man die er even nog komt, hè? Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Praten ze nou in Grauw het beste Fries van de hele provincie? Ik ben geen Grauster. Wat ben jou dan? Een snitser. Een snitser. Praten ze in Snits beter Fries dan in Grauw? Nee, weet ik niet, jongen. Het is gewoon al wat. Maar ik ben verder wat kraasbezoek. Oh, nee, dan zie ik je verder net ophouden. Nou, moet je hè? Ja, dank je. Ja, dat is zeker wat treffen, hè? Dat je dan net een Grauwster moet, maar een snitser. Misschien is een vrouw een Grauw. Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Ben jij een Grauwster? Nee. Wat ben jij dan? Ja, ik woon hier wel, maar ik ben geen oprechte Grauwster als je niet geboren bent. Ze zei ze dat ze in Grauw het beste Fries praten. Is dat ik zo? Toen ik hier eerst kwam wonen, toen was het inderdaad Geerfriesk. Maar je praat geen Fries? Nou, een beetje. Een beetje. Ja, een beetje. Dan Ja. hoort ik op of is het er nog verder? Nee, ik heb wel een beetje Friesk, maar ik ben net zo vertrouwd ermee. Maar waar kom je bij dan? Ik ben geboren in Koevoorden. Koevorm, ja, dat is net in Friesland. Nee, maar ik woon hier wel al 30 jaar. Hoe kom je ook nog eens in Grauw te lonen? Studeren in Leeuwarden en toen hier aan het werk geraakt. En toen dacht je van, hey, dit is leuker dan Koevorm en ik blow je? Ja, wonen bij je werk is ideaal hè, als je kinderen hebt. Ja, dat doen we, ja. Ja, toen ben ik hier wel gebleven. Oh, leuk verhaal. Dacht ik. Ja, je wil je er niet erbij. Nee. Dus je woont in een vakantiedorp, hè? Dan is het altijd vakantie. Ja, dat doen we, ja. Ja, dacht ik. Maar waarom... Ik ga YouTube nou, de Friese vloggen. En ik praat ook met mensen op straat en zat ook wat wat. Oké. Nou, leuk. En Prima. je praat met mensen in Grauw. Ja, jullie hebben in Grauw krijgt even. Ja, we kregen ter Hennewesten, hier moesten we het filmen. Dus zeiden we, nou, dan stappen we even in Grauw. Ja. Nou, welkom. Nou, dank u wel. Nou, best, nou, dan nog gedaan, hè? Moet je, hoi. Ben je een Grauwster? Ik kom uit Utrecht. Utrecht. Of Utrecht. Zegt u Utrecht? Utrecht zonder T, hè? U praat ook een beetje Utrechts. Ja, dat klopt. Ja. Zeg ik het zo goed? Ik spreek geen Fries. Nee, hè? Nee. Ook geen ambities? Nee hoor, niet. Dankjewel. Ik heb wel mijn paspoort bij om hier te komen. Nou, prima. Nog een loffe gedij. Ja, dankjewel. Moet je? Mag je wat vragen? Ik maak je een video hier in Grauw. Oh, hartstikke mooi. Kom je uit Grauw? Ja, terug. Ja, Oh ja? Ja. Ja, nog steeds dat in Grauw dat ze daar het beste Fries spreken. Is dat zo? ja, zeker. Ja, jongen, de grootste jongen, die praat alleen maar goed Fries. Ja. Ja, zeker, zeker. En wij praten Grauws nog beter Fries dan... Ik kom bijvoorbeeld uit de Waard, maar wij hebben het nog beter dan Waardfries. Dialect, hè? Dialect. Ja, die woordpikken, jongen, dat is niks. Nee. Nee, hè? Dat is nee? Nee. Is niks mee? Nee, dat is niks mooi. Als je in Grauw is in het centrum van Friesland gaat, dus iedereen praat je hartstikke mooi Fries. Mooi, hè? Daarboven in de klaaihoeken, daar jerk helemaal nergens nooit. Nou, Nee, je mag uit het Grauw bij komen. Daar praat het beste Fries. ja, daar praat het beste Fries. Ja, ja. En wat zijn nog typisch dan Grauwste klanken? De ooi. Ja, de hooi en de snoepbeers. Nou, de silarij. Ja, jongen, dat is. Ja, ja, ja. Dus, Friesland Boppen. Nou, Nou best, tegen dank. ja, oké. Wat jij, hè? Hoi. Ja, Jilt heel, joh. Dan geef mij. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Ik ben geen Fries hoor. Oh, mag ik u dan wat vragen in het Nederlands? Ja, dat kan. Want ik zie, u hebt een brief bij u. Bent u nog iemand die brieven verstuurt? Nou, nee, eigenlijk niet. Alleen kaarten, dat doen we nog wel. U gaat nu een kaart versturen? Ik ga een kaart sturen naar mijn kleindochter, ja. Oh, wat leuk. Die is jarig binnenkort, dus dat gaat dan gebeuren. Hè. Als iemand jarig is, dan verstuurt u nog een kaart. Ja, maar ook met andere dingen. Festiviteiten en zo, ja. En dat is nog naar vol tevredenheid? Ja, ik heb geen klachten, nee, dat is goed.
Want de post die sloeft allemaal wel een beetje terug. Hè? En de postzegels zijn tegenwoordig ook niet meer zo goedkoop. Nee, maar ja, dat komt door het kwantum natuurlijk. Hè. Kijk, als je het kwantum gaat verminderen, dan moet dezelfde postbode, die moet veel minder of veel meer doen met minder post. Dus ja, dat is begrijpelijk. Hoe staat u tegenover postbodes? Ik vind het hele beste mensen. Ja. Geen probleem met postbodes. Nee, helemaal niet. Nee, waarom zou ik? En de hond? Ik denk dat de hond ook geen probleem met postbodes heeft. Nee. Je hoort het soms wel eens, dat honden natuurlijk. Hè? Postbodes, Ja, dat heeft soms wel eens een beetje een haat-liefde relatie. Ja. Nee, deze niet. Nee. Dat is wel een prima hond. Ja, we kunnen rustig de post bij hem neerleggen, gebeurt niks. Nou, dat is mooi om te horen. Ja, Dank u wel. Succes met het posten van deze brief. Oké, dank je Waar is de brievenbus eigenlijk? Dat zoek ik ook. Dus maar ik ga even Bruna, want dat is meestal, dan kun je kaarten kopen. En dan kijk ik liever ook wel weten waar je hem kan posten. Oh, super. Dank u wel. Dankjewel. Tot ziens. Een fijne dag nog. Is dit de Frieske? De Frieske vlogger. Oh, de Friese volk, oké. U kent het wel? Nee. Want het een beetje zo deed. Zo van, oh, de Frieske vlogger. Ik kom uit Gelderland, hè, dus Ja, waar komt u vandaan uit Gelderland? Hilsum. Hilsum. Nee, dat zegt mij zo niks. Mijn moeder heeft vroeger in Dieren gewoond. Oh, dat kan, ja. Ja. Dat is net aan de andere kant van Arnhem. Ja. Nee, wij wonen tussen Arnhem en Wageningen. Ja, mijn schoonvader heeft vroeger in Arnhem gewoond. Oh, dat is een, ja. Maar het is voor mij geen Arnhem, want daarvoor woonde hij in Bussum volgens mij. Het is allemaal een beetje een ratje toe. Oké. Maar goed, dat is allemaal helemaal niet belangrijk eigenlijk. Nee, dat is niet belangrijk. Oké. Oké, nou tot ziens. Tot ziens. Hoi. Ach, ja, meestal maar juichjacks. Toch een ben ik een juichjacks. Ja, goeiedag hem. Hallo, mag ik je even vragen? Ja, zeker. Hoe teleurgesteld ben je nou dat het Nederlands elftal uitgeschakeld is? Heel teleurgesteld. Hij met action op televisie? Nee, dat net. Ik heb het juist van mijn hart. Dat is heel betierd, hè? Weer midden in de nacht weer op televisie. Ja, daarom. En moest volgende dag gewoon weer naar squallen, dus. Ik denk het is een auto de Delbo. Maar even aan de kant? Ja. Maar, oké, ja. Hoi. Maar ja, Nederlands elftal is uitschakelen, maar we hadden de juichjacks hem nog wel ons ook. Ja, die zien we ervoor al. En ze zijn gewoon heel mooi. Dat is wel een punt, ja. Dat zit niet goed. Ja, dankjewel. Maar als je uitschakelen bent, is het voor die dus net een reden om uit te doen. Nee, dat net. Ik kan hem gewoon aan. En wie is ook teleurgesteld in het Nederlands elftal? Bietsie. Want wie wil goed. Maar ja, Marokko is beter. Heb je dat verhaal? Marokko weer gewoon beter? Ja, vond ik. Wat zei het? Ik vond van net. Je vond het net? Nee? Nee, Bart Verbruggen ging bij de penalties, maakte die wat fouten. Je mist bij de panels. Ik vond van wel. In de wedstrijd wie je daar gehoord. Ik vond van wel. Hoe vond ze hem wel? Ja. En waarom door een nieuwe trainer worden? Want Ronald Koeman die gaat voort, hè? Peter Bos. Wat zei je toen? Peter Bos. Peter Bos, maar is dat net een man van die bij PSV zit nou? Ja. Maar die zit al bij een club, hoor, dus die had al een contract. Ja, dat is weer. Fappe de Haan? Ja, misschien wel. Wie ken je überhaupt wel? Weet je waar Fappe de Haan is? Ja, trainen we in Heerenveen. Oh, ja, nee, ik denk al, ben ik al zo oud misschien, maar oké. Maar ja, dus nou lezen eruit. Maar ben je er nog misschien van oortien? Want je zei van nou, Nederland had er nog uit, maar nu ben ik dus voor... Mexico. Noorwegen. Ja. Noorwegen. Noorwegen, oh, ben je van Noorwegen dan? Ja. Ik ben eerst voor Duitsland, die is eruit. Paraguay. Je bent van Paraguay? Nee, Noorwegen. Waarom Noorwegen dan? Nou, Haaland en Ødegaard. Dat ben wel aansprekende types. Ja. Je hebt gescoord, hè, Haaland, zei ik worden. Dat is het best op zich. En wie is van Mexico, hè? Ja, weet ik net. Ik hou net zo van voetbal. Als het ook Nederland iets, ja, dan interesseert het me. Maar was net. Dus Maar dan, Mexico. ja, dan moest maar een land bedenken die er niet zit. Nou, Mexico zit er nog in, toch? Ja. Ja. Ik heb geen idee. Ja, zit er nog in? Ja, volgens mij wel. Nou, oké. Je bent van blend, vers eten, sterk leven. Zeker. Wat is dat? Maaltijden doen wij. Door heel Friesland verzorgen wij. Voor gezinnen, voor oudere mensen. Dus hoef je niet te koken en dat scheelt heel veel tijd. Lekker makkelijk, maar is het dan duur of hoe moet ik het zien? Er zit wel een prijsje aan, maar we proberen het zo goedkoop mogelijk te maken. Maar we moeten zelf natuurlijk ook wat verdienen. Er zit veel tijd in. Dus ja, wat is duur? Ja, zo een beetje... Geen idee, tientje? Ik heb geen idee. 12,50 maaltijd en dan heb ik abonnementen ook.
door heel Friesland. Je hoeft verder zelf niks te doen. Het wordt ook warm gebracht of moet je het zelf nog ergens in doen? Koud gebracht, hele... Zo, we moeten een beetje... Ja, maar ja. Ja. Wordt koud gebracht, zelf even opwarmen. Ja, zelf even opwarmen. Elke week ander menu. Dus, En wat is jouw functie dan bij de blend? Ik ben eigenaar. Je bent eigenaar, oké. Je bent gewoon de baas. Ik ben, ja. Dus ik... Jij bent blend. Ja, bent, ja. En dan blend is blend in het Engels. En dan zo is de naam ontstaan. Dus, Hoe lang run je dit al dan? een jaartje nu ongeveer. Dat is nog wel vrij kort. En hoe gaan de zaken? Heel goed, boven verwachting eigenlijk. Ja. We zijn nu in Grauw. Is dat in de regio Grauw of jij zit door heel Friesland dus? Heel Friesland, ja. En binnenkort landelijk ook. Jeetje, dat gaat dus heel goed. Hoe krijg je dat zo goed voor elkaar dan? Ja, hard werken. En elke dag proberen te verbeteren. Fouten maken, daarvan leren. Iedereen ziet fouten maken altijd als iets slechts, maar ik zie het juist als iets goeds. Daar kan je juist heel veel van leren en zo proberen we elke week te verbeteren. Wat is nou de fout die je gemaakt hebt waarvan je denkt van daar heb ik heel veel van geleerd de afgelopen jaar? Te veel variatie. Sommige mensen houden toch wel meer wat simpeler gerichten. De hoeveelheid groentes, hoeveelheid vlees, de inhoud zeg maar, van de maaltijden. Nou, dat was in het begin gewoon een beetje zoeken. En dan zijn we nu goed achterkomen hoe dat in elkaar zit. Hoeveel mensen ben je dan? Hoe groot is het team? 2 à 3 man ongeveer. Ja. En wie maakt de maaltijden? Ik en dan met koks erbij. Dus, Je bent zelf eigenlijk een kok. ja, zeker. Ja. Al heel mijn leven. Dus, En wat is jouw signature dish? Mijn signature dish, ja, wat ik zelf heel lekker vind, is een ribeye van de barbecue. Met een lekker glaasje rode wijn erbij. Mooie zonsondergang. Mooie grove zeezoutvlokken. Heel simpel. Ze zeggen altijd less is more, toch? Dus dat vind ik heerlijk. Zit het ook in het menu dan? Kun je het bestellen? Of, Nee, dat helaas niet. Nee. Nou, dat moet je wel à la minuut bereiden, dus dat kan je niet echt voorbereiden en dan thuis weer opnieuw opwarmen. Dat is wel wat je zelf moet doen. Wat is dan de signature dish van Blend? Het is toch de rendang wel. Ja. Dat is wel lekker, ja. Dat is met meer oosters getint. Oosters, ja. Oh, super, ik ben benieuwd of ik er nog een keer tegenkom. Wat is mijn signature? Ik denk mijn signature dish is echt wel een pasta alla ragu. Pasta alla ragu, wat is dat? Dat is met, dat maak je eigenlijk, ja, ze noemen het vaak in de volksmond is het bolognese. Hè? Dus je maakt eigenlijk wat gehakt met, wat is het, met wortel, bleekselderij. Ja, kan het, ja, wel, ja. Oké. Lekker. Ja, toch? Ja. Ik ben wat jonger van, hoe laat is het? Nee, het is nog geen etenstijd. Ik heb nog wel wat over voor je. Oh ja, is het zo? Wat je hebben? Nou, ja, waarom niet? Ja. Pak even eentje. Ja, is goed. Waar zit je dan? Hier? Hier, ja. Oh, in de stoelbe. Ik ben benieuwd, jong. Ik wacht even, jongen. Even zien wat lekkers gaat. Oh, ja, het is lekker toch net? Dan heb je geen neus in zijn, altijd om ben je wat. Ja. Nee, rendang, hè, zei je? Net random. Grapje. Nee, dat grauwt niet. Daar is niks te halen, hè? Daar ben je meestal. Oh, maar het is een hier. Oh, dit is hoe de mensen het krijgen. Van de maaltijden. Beefnoedels op het menu deze week. Lekker. Dus met een soort van pindasaus, sojasaus, suiker doorheen. Noedels erbij, paksoi, Chinese kool. En gehakt, oosters gehakt hebben we gekruid. Dus probeer maar thuis even in de magnetron doen of in de stoomoven, is prima. En dan heb je een lekker maaltijdje. Ik ben benieuwd, joh. Ja, toch? Ik heb geen magnetron of een stoomoven. Kan het ook op een andere Je kan manier? het ook opbakken even in de pan. Als het, Ja, toch? Dat kan wel een beetje warm maken. Dat kan vast wel. Zeker. Kijk, ik ben heel benieuwd, hè. Dankjewel. Lekker eten. Ja, lekker eten. Ja, dankjewel. Ja, sorry, ik spreek niet zo goed Fries, maar... Nee, dat maakt er niks uit, jong. Ik ben benieuwd, jong. Nou, super. Ontzettend. Ja, ontzettend. Hey, hoi. Succes. Nou, wat jij, jong? Nou, ik reed mij niet in mijn maaltijd. Ja, prachtig. Zie een mooi golf hier trouwens. Zie je? Gaat het zien? Een mooi Golf 2, hè. Een Dijkstra Cars in grauw. Wat verdikke, dit is een mooi klassiekertje. Voel ik nog in rijden, ja. Is een Golf 2 CL, ik wil denken. Echt zo'n, inderdaad zo'n fjouwbakje en zo. Ze zullen mooi tussen. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Nou, ik denk het net dan. Kom je hier vaker in Grauw? Ja, we komen heel wel vaker, ja. Of wen je hier? Nee, ik ben niet in de 10. Oh, 10. Dat is ook een mooi plakje. Ja, zeker, ja. Dat is toch vlak bij de natuurgebied? Wat de delen of Ja, net? de delen. Ja, klopt, inderdaad. En wat brengt u dan in Grauw dan? Ik ben op vakantie. Dat is net Bottenvier dan. Nee, ik ben maar de boord en we lezen nu even in Grauw, ja. Ik zei, het is even rustig. Vaak is Jeroen echt in de vakantie. Het is natuurlijk druk natuurlijk vanwege de watersporters. Maar dat is misschien nog net begonnen. Nee, de vakantie is nog net begonnen, hè? Dus daarom is het nog wat rustiger, denk ik.
En je bent nu in Grauw dan, maar ga je nog verder Friesland in of verder... Ja, dat denk ik wel, ja. En dat Lauwersmarktgebied, denk ik, ja. Maar we hebben besjen. We hebben net een vooropgesteld plan maken. Nee. En is er veel altijd de vakantie, ik moet zeggen, op het wetter, met de boord? In de simmer wel, ja. Ja, in de simmer wel met de boord op vakantie. Ik had er zelf dus heel weinig ervaring mee. Ik heb vroeger wel een vriendin, die ging dan wel altijd, ex-vriendin moet ik zeggen, maar goed. Die ging wel met de boord door heel Friesland heen, maar ik had zelf die ervaring. Ik op Binken Fries had helemaal niet. Nee, dat is wel raar, hè, eigenlijk. Ja. Misschien best reetrieder, dat is dan... Wat, een reetrieder? Ja, dat zou kunnen toch. Ik ben vaak naar het Boeteland af, Oh, zo, ja, toch? ja, Eigenlijk ja. net echt hier in de eigen provincie. Ja, maar ja, daar is het 44, 50 graden zo langzamerhand. Dus daar is ik het verloren. Ik ben 7 keer vaak naar Engeland, dus Oh, daar is het iets kouder, hè? Ja, nou, dat is ook mooi. Ja, prachtig. Maar Ridio, doe nog om hier op vakantie te gaan, op het wetter? Ja, zeker. Want als dat nog nooit dien had, dan is dat denk ik wel heel verrassend om Friesland vanuit het wetter te zien. Ja. Ik ben jonge ben. Ja, hebben wij vroeger wel die, ja. Ja, die vonden dat altijd wel leuk. Maar ja, dan ga je wat meer bij een camping lezen of weer wat meer vertier is, hè. Ja, die willen net oren op een boord, maar een boord varen, vinden ze niks aan. Nee. Dus daar moet je nog rekening mee Daar houden. moet je zeker rekening mee houden, ja. Ja, als je stront te veel bent op een gegeven moment, dan wordt het van het hier leuk. Nee, dan is vakantie net leuk meer, hè? Nee. Nee. Heel punt. Ja. Nou, best genoeg. Tegen dank voor jouw verhaal. Ja, oké, graag die. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Dan komt er iets ziekers aan denk ik dat zo. Hè. Nou, vreemd maar een keer weg. Wat een keer nee. Ja, goedemiddag mevrouw. Hallo. Mag ik je wat vragen? Ja, zeker mooi dat. Nou, je dogen wordt toch? Ik hoor ja. Ja, doe ik? Ja, ik kijk, ja, Oké. dat denk ik wat de Waar is mensen. De Frieske vlogger, ik ga een YouTube kanaal. Oké. Ja, dus daar kom je op wijk vragen mij? Jissem. Oh jezus, dat is vlakbij. Ja, we hebben een blokje om, weet je. We hebben wat meer fietst. Oh, zo, ja, hou je van? Nou, bewegen hoor ik vooral van. Waarom is beweging belangrijk dan? Of waarom is het eigenlijk noffelijk? Feels die beter. Ja, feels die gewoon beter. Hij ook dan altijd beweegt of hij ook een tiert had dat je misschien wat minder beweging gewoon had je toch van nou mag ik bewegen en 30 viel je nog beter. Nee, ik ben heel bewegelijk. Je bent een bewegend type. Ik kan net echt stilzitten, nee. Nee. En hoe uitziet dat dan? Nou, dan ging ik wat waan. Ik zit nooit eigenlijk een kopje thee en dan ging ik weer wat waan. Oké, want je fietsen nou, maar wat voor bewegingen ga je nog meer zeg maar in jouw trucendoos? De tuin, sporten. Hoeveel sport nog joh? Aqua joggen, tennis, hutdraven. Dus dat. Wandelen. Je zit nooit stil. Nee, eigenlijk net nee. Jacobert lees. Ja, dat is wel logisch denk ik. Ja. Nou, en onder wat voor een mom werd dit nou iets onder? Nou, ik ga een YouTube kanaal. Ik doe vaak wat interviews op straat en zo. Dan ren ik een strandplak en dit keer grauw dus en dan praat ik met mensen. Ja, nou wat leuk. Bist een grauwster? Nee, ik ben net een grauwster. Ik ben hier net zo vier wij, hè, maar ik zei, ik ben hier nou in Watten, maar... Oh ja, ken ik wel, ja. Ja, dus op zich dichtbij, maar ja... Maar dan komt ik uit wat nog zo dichtbij, zo is het. Bij. Nee, je valt gelijk door de koer. Ja, nogal ja. Ja, nogal. Nee, ik kom uit, ja, Van Waarden. Oh, daar. Meer de Waarden, ja, is met mijn beste trainer. Ja, de Westereen, ja. Dus, nou, ik had net heel gelukkig net heel over na, maar er zit wel wat Waardske voeten in. Ja. Nou, Wat ja. viel je ervan, van het Waardske taal? Nou, wel grappig. Ik had geen negatieve gedachten bij. Ik vind Wel positieve gedachten? Ik vind het wel mooi dat ik gewoon Fries praten wil, ik het zo zeggen. Ik kom zelf net uit Friesland, maar de taal moet eigenlijk wel bewaren blijven. No? Kom je ook bij dan? Ik kom oorspronkelijk uit het westen des land. Mijn ouders die komen uit Rotterdam en ik zelf kom uit Nunspeet, Soesterberg. Dus En jouw Frieske is op en top. ja, als ben leert, hè, op een strutten, dan weet je wel. Ja, ja. En natuurlijk in mijn tijd weer alles nog Fries. Alle bijen konden alleen nog maar Fries. Op Lietse Dwarpen dan. Dus ja, dan leer je het wel, want dan word je bratsie en dan leer je het gauw. Ja, je bent echt wel jong kaams, ik moet zeggen. Ja, ik wie Njochen. Ja. Ja, dan ben je Wel een discutabele leeftijd, want je liet wel alles achter al, hè? Dus dat dan wel weer. Ik zal eerlijk zeggen, toen ik alweer ben een keer verhoezen van Hudde Griep naar Van Waarden, dat vond ik eigenlijk al verschrikkelijk. Nou, dat snap ik wel. Huddegriep is ik een mooi dwarp. Veenwoorden, weet ik net of ik daar nog direct lezen wil. Dus dat... Nee, je bent net een Van Waardster. In die zin dat je denkt van Waarden. Nee, ik heb daar niks. Maar als ik er bij niet moest, dan kwam dat ik wel weer goed, denk ik. Voor zo'n jong mes op een keel zetten, zijn we Hudde Griep of Van Waarden. Ja, dan deed ik het wel. Ja. Dat wel. Nee, maar je kiezen moest, hè? Zijn we Hudde Griep of Van Waarden.
Nou, ik denk geen van beide. Oh nee? Nee, ik denk het net. Nee, Jeensem. het is net mijn hoek. Jeensem for life. Nou, dat hoeft ik net per se. Maar ik vind net alle hoeken van Friesland even mooi, nee. Of dus, en ik heb er ik niks trouwens. Ik ben op een leeftijd dat ik geen bindingen meer heb ergens. Hè. Alleen nog in het dorp ben je dan altijd wennen. Hè. Ja, ik wil eerlijk zeggen, als ik een beetje in deze contrain ben, dan mis ik vaak wel een beetje de BM'kes en zo. Het smoekskaats in het BM te gringen, wat zo'n mooi song in de waldzang. Maar dat ik door het bos fiets, dan heb ik al gauw meer nog van al die BM. Ja, hè? Als ik 1 of 2 BM jongen heb, dan denk ik, nou ja, mij nou de romte maar weer. Ja, dat is natuurlijk een beetje meer van je kant. In ieder geval is het tenminste net in de wien. Nee, dat scheelt. Dat is toch wel een ding. Ik ga nog een ijsje, Helly, want anders is mijn man het hem al op en dan krijg ik net meer. Nee, is dit ook de waardje van me, ja? Ja. Oh, hij is niet. Dat is mijn kleindochter. Oh ja, gezellig. Die werkt bij de bakker. Nou, ontzettend dank voor het verhaal. Met alles, hè? Ja, dank wel, joh, hè? En kan ik het nog ergens waarom vinden? Ja, de Friese vlogger, maar op ziekje de Friese vlogger. Friese vlogger, ik zal het even opzieken. Ja, komt. Best, nou, ontzettend. Nou, succes. Ja, dank wel, joh, hè? Hoi. Hoi. Dank voor het zien naar deze video vanuit Grauw. Ik hoop dat je het leuk vond door toen omheen. Mocht je nog meer zien, abonneer je dan op de Friese vlogger. Geweldig.